Ze zeggen dat hoop als laatste sterft. Dit jaar van overgang naar van alles en nog wat was er een als alle anderen. Met veel moord en doodslag, een hoop doden en letterlijk zeeën van ellende. Dus dan lijkt het soms allemaal kommer en kwel. Een klein stukje hel op de aarde waarop wij leven. Maar laat mij u iets geven. Er is hoop. Ik ben zelf niet van de religieuze. Sterker nog, ik ben overtuigd atheïst. Maar ik heb 12 jaar lang de Vierdaagse van Nijmegen gelopen en daar liep ook altijd een vent mee die we Hoop noemden. Hij loopt er waarschijnlijk nog steeds. Heel verfrissend aardige vent. Met een platte pet, een baardje en een fiberglass stok met een grote witte vlag eraan. Met daarop het Er is Hoop embleem. U weet wel, dat christelijke met die regenboog. En hoewel ik atheïst ben, vond en vind ik die vlag altijd prachtig. Want die staat voor mij, voor de essentie van het leven, die de 3 bands waarin ik zing en teksten schrijf, Yoghurt, Zat en Kookaburra, op u over willen brengen. Er is hoop. Want doorheen de geschiedenis wordt die ene nietige mensheid op dat ene kleine blauwe stipje in dat onmetelijke heelal steeds minder barbaars, naar en moordend. Steeds beter weten we om te gaan met onze tekortkomingen, en we groeien als mensheid. Niet alleen in omvang, maar ook in besef. Of dat gelijk genoeg op zal gaan om ons te redden, dat weten wij ook niet. Maar er is hoop. En dus raden wij u dit. Geloof in uw hoop. Blijf kinderlijk, halstarrig, stampvoetend vasthouden aan die hoop. Weiger te geloven dat het slecht mag aflopen. Geef het kwaad geen duimbreed. Vat de vrede aan. Vul de wereld met energie die gratis in u leeft. Geef ze van jeetje. Oh, en prettige kerstdagen en een zeer gelukkig 2023 gewenst. Tot gauw.